denken, die werkt lekker buiten het bos. Dat is niet helemaal waar. Ik sta hier wel op een heel mooi stukje op land van Eerde, bij twee prachtige bomen die net op elkaar gegroeid zijn. En dat geeft eigenlijk een beetje weer wat mijn werk allemaal inhoudt. Want wij werken heel veel samen met andere partijen, andere partners in het buitengebied. Veel overleg, veel met elkaar afstemmen, allerlei gebiedsprocessen. En dat is eigenlijk ook een belangrijk onderdeel van mijn werk. Mensen denken vaak bij boswachterswerk aan een heel romantisch plaatje van die boswachter met een grote baard en een hoedje op. Die fluitend door het bos heen fietst of wandelt. En dat is een heel mooi plaatje. En het werk wat wij doen is eigenlijk ook echt heel erg mooi. Maar niet het plaatje van altijd maar mooi buiten in het bos rondfietsen wandelend. Nee, het is vaak gewoon keihard werken. En natuurbeheer is een best een moeilijk vak. Met heel veel overleg. Met bezoekers, met omwonenden, met pachters, met allerlei overheidsinstanties. En dat hoort er allemaal bij. Maar desondanks is het een prachtig werk voor het doel om die prachtige natuur in de benen te houden en te beschermen. Ja, wij kunnen mensen het beste in beweging krijgen voor de natuur door te laten zien niet alleen hoe mooi die natuur is en hoe belangrijk, maar ook dat die natuur die bevat heel veel schoon water, schone lucht, heel veel nog gelukkig aan diverse planten en diersoorten die wij hier kunnen beleven en kunnen zien. En die natuur is zo belangrijk voor ons als mens, als je nou over bestaanszekerheid hebt, dan is die natuur eigenlijk een van de eerste voorwaarden om fijn te kunnen leven en te kunnen ontspannen. Het zou het mooi zijn als we hier de komende jaren gewoon weer heel veel vlindersoorten, heel veel diersoorten, plantensoorten die je van nature thuis horen, dat we die hier weer gewoon een hele mooie plek kunnen bieden. En nou ja, ik hoop echt van harte dat gaat lukken. Ja, mijn favoriete seizoen is de winter. En dan met echt winter. Dus met vorst en sneeuw. En echt het beleven zeg maar, van een echt mooi winterseizoen.